ja, dat staat. Moeten we ook een nummer zetten, dat jullie weten welk team wat waar staat? Jury beoordeeld, even werk met z'n fjouwen, dan heb ik geen fouten, maatje. Esther, goedemorgen. Hier staat de micro. Oh, dat wil ik niet. Je mag van net in, die hing op de microfoon. Hier is het. Dit vat. Je hebt op staan dat ik een beetje bij het zeggen. Nou, hallo hè. Hallo. Niet afluisteren hoor. Oh, wat zo'n jam er meer komt. Vrouw is maar wat met die microfoon toch. Wij zijn de geheren, maar je bent al in een trein of jouw? Ja, ik ben op een foute wc. Ik ben op een wc. Maar dan ben ik fout. Verlichtingsjury, dus ik ben wel apart. Hoe jij, je zit een Je hebt ze voor microfoon. met die microfoon, ik zal er allemaal denken. Ja. Oh ja, Dat is de bedoeling. Dat zit ook niet waar. Nee jongen. Ik heb eens een mooi bestandje. ik ga even naar de overkant. Dit is over de hele dag. Kijk maar even mee. En wij zijn groep 1, denk ik. Oefenen op LS op iPads. Veulenboek 1. Hebben wij al een iPad? Wij gaan niet door. Nou, dat is groep 1. Wat hebben wij dan? Opname merries.
Veulenboekhengst. Dat is deze. Weet ik niet. Veulenboekhengst, nou dat zal achterin. Is er een hengst bij die je geen ster zou maken, nu je een ster had? Is er een hengst die je wel ster zou maken en nu veulenboek blijft? Duidelijke reden. Welke? Die hand kwijt. Weet het al leer dat het mandje bent. Hey. Kruip er even tussendoor.
Oh, goedemorgen, hier is ons eerste paard, nummer 24. Hij heeft voldoende rasuitstraling, misschien ietsje lang in het hoofd, maar wel voldoende neklengte en hals. In de bouw is hij een goede bovenlijn. Een goede kruisligging, is daarbij wel iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk, dan zien we toch dat hij wat voor het week gecoat is, maar ook een hele Franse stand heeft. Voldoende droog. Stap heeft hij voldoende ruimte en voldoende kracht, dus hij heeft wel wat moeite met de bewegingsafloop voor. En de draf, krachtig in de achterhand, blijft iets neerwaarts, maar heeft voldoende souplesse in zijn beweging. Wordt vandaag geen ster.
Hier bij de uitslag van nummer 20. Het is een hele jeugdige hengst. Voldoende, mooi in het rastype, misschien iets in zware hals. Edel in het hoofd. De goeie van bouw, kruis misschien iets kort. Beenwerk heeft heel hard en fijn beenwerk en ook recht. De stap, daar zien we toch heel veel gespannenheid. Hij is kort, stug zou dan meer lossigheid moeten tonen. En eigenlijk zien we dat in de draf ook terug. Hij heeft een hoog ritme, zou daar iets meer souplesse kunnen hebben en ook wat meer krachtiger vanuit de achterbeen. Wordt geen ster vandaag.
Oké, hierbij de uitslag van nummer 18. Het is een rassige hengst. Misschien ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding. Maar een edel hoofd. Een goede bovenlijn. Voldoende in de romprichting. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Zou iets meer uitstraling kunnen hebben. De stap is taktmatig. Zou misschien ietsje ruimer kunnen, maar wel takt. En de draf is heel goed gedragen met een goed achterbeen en souplesse. Deze hengst wordt vandaag ster. Gefeliciteerd.
Hierbij de uitslag van nummer 17. Is edel in het hoofd, heeft een lange nek, een ietsje stijl in het schouder en heeft ook wat een onderhals. In de bouw is hij, zou hij ietsje strakker kunnen in de rug en de lenden zijn wat strak. Beenwerk is voldoende kwaliteit. Voorbeenstand zou ietsje correcter kunnen. De stap is daarentegen wat afgepast, wat kort, zou er wat meer ruimte kunnen maken. De draf heeft voldoende gedragen, voldoende op de achterhand. Is iets op de voorhand, maar zou daarbij wel wat meer lossigheid in zijn draf kunnen hebben. Paard wordt vandaag geen ster.
Hier bij de uitslag van nummer 16. Het is een rastypische hengst, een lange hals. Misschien ietsje gerekt in zijn middenstuk. Een lang voorbeen en een goede kruisligging. Ook een lange onderarm. De beenkwaliteit heeft grote hoeven. Zou misschien iets meer uitdrukking kunnen hebben. De stap is taktvol, zou er wat meer krachtiger kunnen. En de draf, dan missen we toch een beetje de souplesse en de krachtheid en de lossigheid in zijn lijf. Wordt vandaag geen ster.
Kijk hier bij de uitslag van nummer 21. Paard hij zou wat ietsje edeler in het hoofd kunnen, ook wat langer in de hals kunnen. Het is voldoende in de bouw, misschien ietsje neerwaarts. Voldoende droog, iets week gecoat voor. De stap is ruim, actief, er zit tact in. En in de draf heeft wel voldoende tact en lossigheid. Zouden we iets meer oprichting willen zien. Paard wordt vandaag geen ster.
Hierbij nummer 19, een paard met heel veel rasuitstraling. Edel in het hoofd, lange hals. De bouw is opvallend opwaarts. Bovenlijn is voldoende. Het kruis zien we toch graag, dat is erg afhellend. Beenwerk is voldoende droog. Ook wel fijn beenwerk. De stap, daar zien we toch wel wat ietsje onregelmaat in de stap. De regelmaat en de takt. In de draf ook wel ruim, maar zou de krachtiger kunnen. En ook daar heeft hij wel eens wat moeite met de regelmaat. Wordt vandaag geen ster.
Oké, hier bij de uitslag van nummer 22. 22. Het is een paard met een edelhoofd, lange hals, ook een lange onderarm, wat neerwaartse romprichting. Beenwerk is voldoende, voldoende droog. Hardheid, grote hoef, stap is makkelijk, er zit ook een regelmaat in. En in de draf missen we toch de kracht vanuit de achterhand meer onderbrengen en op de voorhand en ook de souplesse. Paard wordt vandaag geen ster.
Kijk hier bij de uitslag van nummer 25. Hij zou wat langere neklengte kunnen hebben, maar wel edel in het hoofd en een donkere zwarte kleur. Ietsje onderhals. De bouw is voldoende, bovenlijn is voldoende. Beenwerk heeft wat een lange schenkel, maar wel voldoende droog. De stap, daar zien we toch meer lengte in en meer regelmaat. En de draf, daar zou hij ook ietsje krachtiger hebben. Loopt iets op de voorhand, maar heeft wel veel ruimte in zijn draf. Paard wordt geen ster.
Hier bij de uitslag van de nummer 23. Het is een hele rastypische hengst. De hals zou misschien wel iets langer kunnen. Het bouw is, de bovenlijn is voldoende sterk, voldoende in het kruis. Beenwerk ook voldoende hardheid, misschien ietsje weker stand voor. Maar met name in de beweging, het paard is heel druk, heeft het hoofd er niet echt bij. De stap mist dan ook de ruimte en in het draf ook de balans. Hij is even met andere dingen bezig vandaag. Dat beperkt hem vandaag ook voor de ster.
Hierbij de uitslag van de rubriek Rijnen. Nummer 14 heeft de baan verlaten. En nummer 15, dat is nog wel een jeugdige ruin. En zou daarmee wat meer neklengte kunnen hebben. Heeft wel een lange hals, wel iets horizontaal. De bouw is hier iets neerwaarts gebouwd. De bovenlijn zou daarin wat sterker kunnen. Beenwerk is hardheid, heeft voldoende hard en correct. De stap, er is iets kort in en wat gehaast. Zou daar iets meer lossigheid in kunnen tonen. En in de draf heeft hij ook wat een hoger ritme. Ook zijn zweefmoment zou hij wat meer kunnen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
doe één voor één. Hierbij de uitslag van deze groep ouderen voor opname. Nummer 7 is zou wat meer rasuitstraling kunnen hebben. Het hoofd zou daarbij wat edeler kunnen. Wel een lichte hoofd-halsverbinding. De bouw is ietsje stijl in de schouder. En het kruis zou dan wat meer lengte en is ook wat afhellend. Beenwerk is goede kwaliteit, is hard en droog. De stap, daar zien we graag wat meer lengte in. Ook wat meer lossigheid. En de draf loopt hij neerwaarts, voldoende krachtig, maar heeft een hoog tempo en houdt de bovenlijn heel strak. Het paard krijgt vandaag stamboek met een 3e premie. Krijgen we nummer 26. Dat is een 10-jarige merrie. Hij is edel in het hoofd. Hij heeft een voldoende rasuitstraling. Zou in de neklengte iets langer mogen. Hij staat altijd wat onderstandig. En de bovenlijn is voldoende. Het kruis is daarentegen wat kort. Beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. En de stap is kort. Zou daar ook wat langer mogen. De draf is op de voorhand, maar wel voldoende kracht. Wordt ook stamboek met een 3e premie. Nummer 4, een 9-jarige merrie die nog heel jeugdig is. Heeft veel rasuitstraling. Zou daarentegen ietsje meer neklengte kunnen hebben. De bovenlijn is wat strak. Beenwerk is voldoende kwaliteit. Met een recht achterbeen. De stap is echt voldoende heel ruim en krachtig. En de draf, daar misten we toch de souplesse en de kracht. Dus ook vandaag een stamboek met een 3e premie. Nummer 5, paard met rasuitstraling, edelhoofd, neklengte. Kruis is wat kort en afhellend. En de lenden zouden ook wat sterker kunnen. Beenwerk is wat krom in het achterbeen. De stap is voldoende takt, maar stug. Maar zou daar wat krachtiger mogen. En de draf iets traag en wat duwend. Krijgt ook vandaag een stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 6. Paard wat in het hoofd wat edeler mag. Wel een lange hals. Bovenlijn is voldoende. Kruis is kort. Beenwerk is hard. En goede voorbeenstand. De stap is actief en ruim. En de draf is goed gedragen, actief. En dan zou voor het hele mooie het voorbeen nog ietsje mooier kunnen uitleggen. Maar dit paard wordt vandaag stamboekster met een 2e premie. Gefeliciteerd.
Oké, hier bij de uitslag van nummer 9. Heeft voldoende ras, ook wel neklengte. In de bouw zien we toch iets een stijlschouder. En dus ietsje strak op de lendenen. En het kruis is ook wat kort. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Het is hard, wel wat een recht achterbeen. De draf is voldoende krachtig. Ietsje neerwaarts misschien, maar heeft wel souplesse. Maar in de stap daar zien we toch dat hij daar de tact zoekt en kort lang is. En iets de regelmaat en de ruimte moet meer pakken. Het paard wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Met name door de stap.
fatbike. Ja. Fatbike, wat kan je fatbike?
Hierbij de uitslag van de groep stamboekmeisjes, rubriek 7. Nummer 10 heeft voldoende ras, zou het mist wat lange lijnen. Met name de bovenlijn zou iets sterker kunnen. Heeft hard beenwerk, ook een goede hoef. De stap is actief en voldoende ruimte. Is daar wel wat het toont bewegingsafloop. Rechtsvoor. En de draf heeft hij goed gedragen. Ietsje traag misschien op achterhand, maar krijgt vandaag een derde premie. Nummer 13 is nog een jeugdige merrie. Heeft voldoende rasuitstraling. Zou misschien in de neklengte iets langer kunnen. De bovenlijn is goed. Een goede kruisligging. De romprichting is neerwaarts. Heeft hard beenwerk. Wel wat een recht achterbeen. De stap is wat beperkt vandaag. Heeft hij snel ritme. Maar zoekt ook naar de takt en kort. En de draf heeft hij voldoende krachtig. Loopt iets neerwaarts. Maar brengt wel goed onder. Krijgt vandaag een derde premie. Nummer 11, dus een rastypische merrie. Misschien ietsje gerekt, maar wel een goede bovenlijn erin. En een goede kruisligging. Beenwerk is voldoende van de kwaliteit. De stap is voldoende takt, ook de ruimte daarin. En de draf heeft hij een goed achterbeen met souplesse. Een zweefmoment wordt vandaag ster met een tweede premie. Nummer 12 is een grootramige rassiemerrie met een goede bovenlijn. Het kruis is wat afhellend, maar een lang schouder, opwaarts gebouwd. Beenwerk zou ietsje meer kwaliteit kunnen hebben, maar voldoende droog. Stap is actief en takt en de draf is heel goed gedragen en actief achterbeen met veel souplesse. Wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Kijk, hier bij de uitslag van nummer 2. Het is een voldoende rassig veulen met een edelhoofdje. Hals zou misschien wat langer kunnen. Ook de lange lijnen van het veulen zouden wat langer kunnen. De bouw, de rug mag wat sterker. Ietsje neerwaarts gebouwd. Het kruis is voldoende is kort, zou wat langer kunnen. Beenwerk is voldoende kwaliteit, misschien ietsje toontredend. De stap is taktmatig, ruimte. En de draf heeft hij wat een vluchttempo. En maar wel tact en regelmaat. Krijgt vandaag een tweede premie. Dit was het einde van onze eerste keuring. We zien u graag terug op een volgende keuring.